Rond 5 uur vanmorgen reed de spookrijder, vermoedelijk met zeer hoge snelheid, op een auto in. Het slachtoffer is een 26-jarige man uit Lelystad. Hij overleed ter plekke aan zijn verwondingen. De bestuurder van de andere auto, een 25-jarige Amsterdammer, raakte door de harde klap de macht over het stuur kwijt en knalde tegen een vrachtwagen. Hij is in kritieke toestand naar het ziekenhuis gebracht. De vrachtwagenchauffeur raakte niet gewond. Na uitgebreid onderzoek en het opruimen van de ravage werd de A27 om 11 uur weer vrijgegeven.